Nu wil ik ook iets delen uit Johannes 3. Jullie allemaal weten wat in Johannes 3 staat. Jezus en Nicodemus. Ik lees. En er was een mens, interessant, niet een man, maar een mens. Dus hij werd mens verklaard. Uit de Farizeeën, zijn naam was Nicodemus en leider van de Joden. Hier is iemand wat zijn ogen beginnen open te gaan, maar hij snapt het ook nog niet. En deze kwam 's nachts naar Jezus en zei tegen hem, Rabbi, wij weten dat u van God gekomen bent als leraar, want niemand kan deze tekenen doen die u doet als God niet met hem is. Dus hij begint onderscheidingsvermogen te krijgen van dus geen gewone mens. God moet op een bijzondere manier bij hem aanwezig zijn. Dus hij ziet nog niet de Heere Jezus die aan het kruis gaat sterven. Dus het evangelie is nog maar, heeft al zijn ogen begonnen open te gaan. Hier is iemand bijzonder. En dan vind ik het de meest, ik weet niet. Nou, hier komt iemand, hij zegt dit en dan zegt hij, voorwaar, Jezus antwoordde, zei tegen hem, voorwaar, ik zeg je, als iemand niet opnieuw geboren wordt, kan hij het koninkrijk van God niet zien. Dus nogal een koude douche, zou ik zeggen. Ik zie wie je bent. Als iemand het koninkrijk van God niet zien, als je niet wedergeboren wordt, punt. Is dit nou een handleiding, zouden wij in evangelisatiewerk of dit zitten? Maar de Heer Jezus weet, die begint iets, maar het hart moet nog beginnen veranderen. Dat nieuwe schepping moet plaatsvinden en dit gebeurt wanneer de waarheid doorkomt en hij het ziet. Dus hij wil hem eigenlijk alle valse hoop wegnemen. Als je niet opnieuw geboren wordt, kan je het koninkrijk niet zien. En natuurlijk een beetje verbouwereerd. Wat nou? Hoe moet ik nou weer geboren worden? Van boven geboren? Ik snap het, ik kan toch niet weer een baby worden in de schoot van mijn moeder ingaan. Logische vraag. En dan zegt de Heer Jezus, hij gaat nog dieper. En hij zegt, voorwaar, ik zeg, als iemand niet geboren wordt uit water en geest, kan hij het koninkrijk van God niet binnengaan. Dus niet eens zien, maar ook niet binnengaan. Nou kan ik jullie niet bezighouden met water en geest, wat dat water betekent. Maar hier is voor mij de belangrijke, de geest. Heilige Geest werkt in iemands leven. En dan gaat hij verder, inderdaad, hij zegt Jezus, hij gaat verheerlijk worden, hij gaat zoals die koperen slang. En dan komen we bij ons versie, wat allemaal weet, want zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat ieder die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwige leven heeft. Want God heeft zijn zoon niet naar de wereld gezonden, opdat hij de wereld zou veroordelen. Hij komt weer en dan gaat hij oordelen, maar nu is hij gekomen om de wereld, om mensen te redden, zalig te maken. Door hem behouden worden. Wie in hem gelooft, wordt niet veroordeeld, maar wie in hem gelooft en niet in hem gelooft, is al veroordeeld. Dus hij is heel radicaal, leg hij dit uit. Maar de Heer Jezus wil hier duidelijk, wil ik zeggen, hij zit hier met de godsdienstige leider. En hij wil alle valse hoop weghalen en smoesjes en wat noem jullie, iemand, heuning om de mond smeren, je gaan, jij bent zo'n geweldige persoon en dit, hou op, je moet wedergeboren worden. Is dit te direct? Zou de Heer Jezus hier fout gedaan heeft? En ik denk, hij zegt nee, je moet weer geboren worden. Met de eerlijke waarheid
waarin wij ook een evangelisatieverkondiging leren moet vragen. Here, hier is nou iemand in een gesprek wat jullie allemaal hebben al gehad. Hoe moet ik nou hier een ingang vinden? Kom de Heer Jezus met de waarheid en liefde. Het is nodig. En toen hij sien, Nicodemus wil verder, hij wil vragen, hij heeft interesse, dan leg hij het en dan brengt hij het evangelie. Waarheid. Waarheid maakt jou vrij. Goed. Maar nu wil ik jullie ook brengen bij Handelingen 17. Hier is een voorbeeld van waarom doe ik die dingen? Ik wil zien dat ze uiteindelijk voor jullie laten zien bij de waarheid komen. Maar zij hebben verschillende invalshoeken, aanknopingspunten enzovoorts. Maar hier komt de Heer Jezus, hier komt Paulus en hij wandelt door de stad. En hij ziet daar hier is op de Areopagus nogal iets, in Athene en Thessalonica. En dan komt hij op de Areopagus. En hij ziet God A, B, C, 3000 goden. En hij zegt, oh, dat is interessant, hè? Hier is een God onbekend. Aanknopingspunt. Vers 24. De God, en hij zegt in vers 23, ik trof de onbekende God, deze dan, die u dient zonder dat u hem kent, verkondig ik u. De God die de wereld gemaakt heeft en alles wat daarin is. Duidelijk. Hij begint met de schepping. Je kan soms bij de schepping beginnen. Zeg iets over God. Deze die de Heere van de hemel en de aarde is. Hij is meer dan hemel en aarde, dus van alle goden is hij de Heere. Woont niet in tempels die met handen gemaakt worden. Nou, ga jij maar in Athene met al die tempels en aanbiddingsplekken en zegt, deze God woont niet in die goed. Kunnen jullie al zien hoe hij waarheid inbrengen in de cultuur? En niet dat hij hun veroordeelt of zegt, hij woont niet in tempels. Ik ga jullie over hem vertellen. Hij wordt ook door mensenhanden niet gediend alsof hij iets nodig heeft. Heel waarschijnlijk heeft hij iets gezien zoals wat wij vandaag in Hindoeïsme zien. Altaar Gidar en daar brandt de kaarsie en dingen. Ik moet hem zo dienen, want hij heeft het nodig. Nee, hij heeft het niet nodig. Omdat hij zelf aan allen het leven, de adem en alle dingen geeft. Nou, hij geeft het. Hij geeft het leven. Hij is die een die het voor het zeggen heeft. Hij maakt uit één bloed heel de menselijke geslacht en op heel de aardbodem, weet op de aarde te wonen. En hij heeft de hun van tevoren toegemeten tijden bepaald in de grenzen van hun woongebieden. Mensen, hij vertelt hier ongelooflijke waarheden. En eigenlijk is hij bezig om hun hele denkwijze een beetje onderuit te halen. Opdat zij de Heere zouden zoeken, of zij hem misschien al tastend zouden mogen vinden, hoewel hij niet ver is van iedereen. Ik wil nou vooral komen, want in het leven, in hem leven wij, bewegen wij ons en bestaan wij. Hij heeft net gezegd, je kan niet bestaan, je kan niet leven zonder je God. Hij geeft het jou. Adem jij. Nou wil ik komen. Bij vers 30. God dan verkondigt met voorbijzien van de tijden van onwetendheid. Dit is nogal een opmerking. Hij zegt tegen jullie, God gaan jullie tijden van onwetendheid overzien. Dus eigenlijk, jullie snappen niet waarover het gaat. En dan gaat hij over. En hij zegt, nu overal aan andere mensen dat zij zich moeten bekeren. Waarom? En wel omdat hij een dag vastgesteld heeft waarop hij de wereld rechtvaardig zal oordelen. Dat is ook deel van de evangelie wat hij brengt. Die hij daartoe
Een man heeft hij gegeven, aangesteld heeft. En dan vertelt hij dat hij gedood is en opgestaande. Nou, dus hij is duidelijk bezig om hier tegen hun in te gaan. Hun beelden wat ze hebben over God onderuit te halen. En dan komt hij met oordeel. En hij zegt, je moet je bekeren. Enzovoort. Het is nogal iets. En in onze samenleving, jullie kunnen maar, als je het niet reeds doet, maar gerust kijken ook naar onze apologiekje hier in de Nederlandse samenleving. Weet jullie van wie ik praat? Chris Verhagen, nee? Hij heeft nogal moed en lef om dingen aan te snijden. Oké. Dus hij, ook in 20 vers 21, het jullie al gelezen. Dus naar de Joden en de Grieken, bekering tot God en geloof in ons Heer Jezus. Dit is zijn kern. Ik wil jullie, dit is het evangelie. Niet alleen een kennis, maar dat het gaat zinken. Inzicht krijgen. En omkeer en jou aan hem als het ware toevertrouwen. Handelingen 11 vers 18. En toen zij dit hoorden ook, waren zij gerustgesteld. En zij verheerlijkten God en zeiden, zo heeft God dus ook aan de heidenen de bekering gegeven die tot het leven leidde. Dit was de andere apostelen. Nou stel ik jullie een vraag. Wat zou dan de reden zijn waarom wij zulke uitspraken maken over het evangelie? Neem de Heer Jezus aan als je persoonlijke verlosser. Ik heb nergens zoiets gezien in de teksten wat ons lezen. Wij hebben zelfs gezongen aan het einde van de vorige iets van, neem Jezus aan in je hart of iets. Waar staat dit? Goed. Vraag of de Heer Jezus in jouw hart komt. Nodig de Heer Jezus in je leven uit. Neem een beslissing voor de Heer Jezus. Kies nu voor de Heer Jezus. Dit zijn allemaal, wij weten wat wij daarbij bedoelen, maar iemand wat het voor de eerste keer hoort, denkt, ik moet de verkiezing doen, weer verkiezing. Kies voor de Heer Jezus. Nou wil ik jullie niet vragen om dit te bespreken. Ik heb problemen met partijkeer hoe wij mensen uitnodigen. Afhankelijk ook wat je voor hem gaan verkondigen. Maar ik wil jullie vragen, waarom doen wij dit? Waarom gebruiken wij uitnodigende taal die de Bijbel niet begrijpt? 2 minuten. Waarom gebruiken wij zulke type uitdrukkingen wat je moeilijk terugvindt in de Bijbel? Hier is een voorstel, oké. Wij dachten misschien aan dat wij bang zijn voor de afwijzing van mensen. Voor onszelf. Oké, ik ga daarop een goede antwoord. Nog iemand? Mag ik de dames hier in de achterrij iemand vragen? Allemaal kijkt de andere kant op. Probeer. Ja, wij zaten een beetje te denken, we wisten het niet zo heel goed. Maar ik denk dat het ook wel een stukje aanpassen is aan je luisteraar. Want ik heb laatst met een ongelovige gesproken, maar die wist echt niet eens wat duivel was of Satan. Dus dan moest je echt alles uitleggen. En als je dan zegt bekeer je, moet je zo'n woord ook weer uitleggen. Dus dan klinkt kies makkelijker, denk ik. Maar of het goed is ook weer een beetje de vraag. Want het klinkt ook wel een beetje erg makkelijk zo. Ja, dan geeft ze in de zekere zin al de antwoord. Dit is makkelijker. Iemand, wil je Jezus kiezen? Ja, oké, ik heb hem gekozen. Maar bekering, ten eerste is, je gaat je omkeren. Dan moet ik meer uitleggen. Snap jullie? Dus het is niet, ik kies Jezus en ik blijf incognito. Geheime agent christen. Dat kan niet. En daarom gebruikt de Heer Jezus duidelijk woorden. Hij zegt, bekeer je gaat je omkeren. Je gaat niet meer op dezelfde weg als wat je gewend bent.
Dit vraag behoorlik iets van jou. Dis niet so radikaals. Dis niet so radikaal. Jou vertroue stel beteken ook, wanneer jy in situasies kom, jy geloof en neem, jy stel jou vertroue. Mense gaan dit kunnen sien in jou lewe. Ik weet niet of jullie weet, maar met het ontstaan van de Bijbel is Jakobusbrief een van de brieven wat heel lang betwijfeld was. Nee? En jullie allemaal weten waarom, want hij heeft gezegd, zo wordt iemand dan niet door het geloof gerechtvaardigd, maar door werken. En als je die tekst vat, dan denk jij, oei, uit de Bijbel. Want wij worden niet alleen door geloof, maar hij zegt door werken. Als je zijn brief goed leest, zegt hij, geloof zonder werken zegt niks. Jouw geloof wordt bevestigd in jouw werken en hoe jij leeft. Zo word jij eigenlijk, want dat is ook interessant, en hier komen wij bij je confronterende ding voor alles. Wanneer de Heer Jezus over de einde praat en wanneer wij voor hem komen, gaan hij ons beoordelen of wij gezegd hebben, ik heb hem aangekozen, of ik hem gekozen en of ik in hem vertrouw heb. Nee, over ons werken. Klop wat wij doen met wat hij zegt en wat wij zeggen, wij geloven hem. Jij kan niet in de Heer Jezus geloven zonder dat jouw lichaam, jouw werken, alles dit gaan bevestigen. Vorige keer hebben wij dit besproken. Hè? Al die verschillende, ja, zal ik zeggen, welvaartsevangelie, al die trends vandaag. Nou wil ik vandaag net nog één noemen. En dit is pragmatisme. Wat zei je? Ja. Maar jullie zien daaronder staan, wij gaan pragmatisch denken, wat werkt? Wat kost mij de minste moeite? Wat gaan, nou ga ik een paar dingen noemen. Wat is pragmatisme? Dus een zekere filosofie, wat weer eens uit de sociale wetenschappen komen, wat ons beïnvloed hebben vanuit vooral management en psychologie enzovoorts. Als iets werkt, dan is daar zegen. Wij hebben een gemeente in Zuid-Afrika gehad waarin wij mensen begonnen confronteren. Er was ongeveer 1500 lidmaten. En wij hebben mensen begonnen te confronteren, maar de helft komen niet meer naar de kerk, het is traditionele gemeente geweest. En toen gebeurde er iets dat wij de tucht begonnen toe te passen. Jij beloven, jij gaat meer leven. En wij komen jou nu om vergeving vragen. Dat wij jou niet in de gaten houden. Want toen je belijdenis aflegt, ons formulier zegt, onderwerp je aan een kerkelijke toezicht. Vergeef ons, wij hebben niet jou in de gaten gehouden. Wij hebben niet over jou toezicht gehouden en jou proberen. Jij bent weggedreven. Wil je ons vergeven? Ja. Maar waarom blijf je weg? Nou komt het dichterbij. En over een tijdperk van 2 jaar hebben wij op een gegeven moment 80 mensen een pad gelopen, een brief geschreven en zegt, wij willen met jullie, maar jij moet terugkomen naar hier. En ik stel niet met 80 mensen weg. Naar de kerken. Maar daar zitten ze ook maar buiten de kerk. Dus groei bij ons was krimpen. Groei is niet getallen. Het is wat in jouw leven gebeurt. Groei uit de management is getallen. Als je het nou zo doet, dan ga je al je lidmaten kwijtraken. Ja. Want dan waren ze niet lidmaten. Maar God is groter dan dit. Hij laat ook groeien. Maar de gemeente is sterker geworden. Fitter.
Denk erover na. Wij zijn verwerelds in ons gedachten. En daarom brengen wij al die manieren van, ach, doen dit en dit. En, ach, wij willen mensen niet voor het hoofd stoten. Jij stoot niemand voor het hoofd als je in liefde vraagt. Maar om in Jezus te geloven is eigenlijk een opdracht van bekeer jou, kom meer. Dat zoekt resultaten. Nou wil ik hier een uitdrukking gebruiken. Ik denk, ik heb het al gebruikt. God telt niet een gemeente. Hij weegt een gemeente. Je kan een heel klein gemeente hebben waar allemaal de Heer lief hebben en echt met hem wil wegen, een pad wil lopen. Met al hun zondes en dingen. En je kan zo'n groot macro-gemeente hebben. En een godschaal is de kleine gemeente. Weeg zwaarder. Pragmatisme belooft de voordelen zonder de opoffering. Neem Jezus aan, wauw, hij gaat je leven beter maken, je wordt er beter van en je gaat een goed zelfbeeld krijgen. Oh ja, en wie wil het niet doen? En ik begon vorige keer hoeveel mensen afhaken van het geloof. Mensen, laat ik nou maar zeggen voor jullie, voor mij ook. Om christen te zijn, vraag iets. Niet om gereed te worden, maar ik moet iedere dag keuzes maken. Om met de Heer en door zijn geest te blijven wandelen. En daartoe moeten wij bereid zijn. Ja, Heer, ik weet het is waar, maar als ik dit nu anders in mijn ogen, wat ik denk wat beter is, gaan bewoorden, dan werkt het beter. Als je zo'n gedachte krijgt, zeg aan Satan, gaan weg. Zijn woord is de belangrijkste. Niet jouw... Jullie hebben zelfs gezien hoe hij Nicodemus benaderd heeft. Hoe Paulus op de Areopagus de topleiders in de wereld van filosofie in de wereld benaderd heeft. En wij zullen allemaal zeggen, nou kom Paulus, is te direct. Je moet nu eerst rustig aan een relatie opbouwen met al die... Begrijpen jullie? Hij brengt het in liefde. Hij zegt, ik wil jullie vertellen. En dan eindigt het. En daar zijn mensen tot geloof gekomen. En een heleboel hebben hem uitgelachen. Wij kijken in ons benadering naar de mensen die uitlachen. Of zeg ik wil niks daarmee te doen hebben zoals de rijke jongeling. Ik ga de andere weg op. Ik ben onsuccesvol. Rust. Wij maken fouten. De Heer trekt met de kromme stok. Kan hij iets schrijven of dit... Maar het is niet jouw verantwoordelijkheid wat mensen daarmee doen. Jouw verantwoordelijkheid is om het evangelie duidelijk te verkondigen. En wat zij daarmee doen, gaan jullie aan het einde van vandaag zien. Sommigen, de oren gaan open en anderen zeggen nee. En weet jij? Alles wat wij bedenken om positief nou iets te brengen, moet je het evangelie afwateren. Dat werkt ook niet uiteindelijk. Tozer heeft gezegd, it is not a question of knowing what to do. We can learn that easily from the scriptures. It's a question of whether we or not we have courage to do it. Heb jij de moed om... Je weet wat daar gebeurt. Je weet wat de Heer Jezus zegt. Het probleem is niet, wij weten dit, maar ga ik het doen? Heb ik de moed? En het gaat niet om dat je iedere keer brutaal evangelie, maar dat je open staat. Om te zeggen, vandaag Heer, ik wil u evangelie brengen zoals wat u dit wil.
Gee my deure. Miskien praat ek vandag net ietsie met die persoon. Natuurlik, daar's 'n hele relasie, maar hou op sosiaal wetenskaplik te dink. Dink Bybels. Het evangelie. Dit gaan daar om 'n bruikbare God. Dit gaan nie op God wat daar is, maar ek kan God gebruik om verandering in mense se lewens te doen, om 'n keuse te maak en sê, hy is tot geloof gekom. Dus God word gebruik. Wij hebben het niet altijd door, ja, wanneer de pragmatische dingen beginnen in te sluipen. De verschuiving van God te vertrouwen, ja, dat willen wij niet. En wie hij is en wat hij wil doen, naar wat wij willen doen en zien dit dan als een resultaat wat goed kan doen. Ik wil nou je noemen. Ik wil moet jullie handen opsteken, want dan word ik ontmoedigd. Welke gemeentes ken jullie wat de enquête wil uitsturen in de gemeente? Is goed om het te doen. Maar dat er vragen gesteld worden. Wat zou u graag in de gemeente wil zien en dit? Dus wat willen jullie en niet wat wil God? Je kan het gaan horen, maar wees voorzichtig. Want dan gaan de mensen uit, ja, ik wil dit en ik wil dit laagdrempel en de prediking is te sterk. Je moet eigenlijk vragen stellen. Is het verkondiging duidelijk genoeg? Zulke type vragen. Bid de dominee nog meer voor jullie tijdens de dienst. Maar niet, hoe kunnen wij het verbeteren? Wij kunnen het verbeteren als wij niet het woord duidelijk verkondigen. Ja, dan moet het gebeuren, dan moeten mensen ook zeggen. Maar is het de verkondiging Bijbels? Zulke type dingen moeten wij vragen. Ik wil nou voor een voorbeeld nemen. Ik was hier zo 10 jaar terug. Nogal de gemeente waar ik opgegroeid ben. Stuur mij een enquête. Wat doet jij? Maar nou komt dit ding. Hoeveel kinderen komen iedere maand tot geloof? Zulke type vragen. En ik dacht bij mijzelf, dit zijn vragen waar ik niet controle over heb. De Heer brengt mensen tot geloof, niet ik. Ze stellen niet vragen, Marius, hoe gaan we je stille tijd? Marius, vertel ons hoe jullie daar bereiken of zo. Maar ze willen weten, wat zijn de resultaten? Kunnen wij jou nog ondersteunen? En dan heb ik een aparte manier. Ik antwoord net, mag ik, luister nou mooi, mag ik de enquêteformulier zien wat de dominee daar ingevuld heeft? Hoeveel mensen tot geloof komt en zo. Nooit weer van gehoord, ze hebben het gestopt. Prima. En de Heer heeft hier weer mensen wat ons ondersteunen. 8 jaar later, toen komen ze terug. Begonnen hun ogen open te gaan. Het is niet verkeerd om feedback, je moet vertellen wat doen jij. Maar stel niet de vragen die wij niet. Wat moet ik doen? De straat op gaan en zeggen, hey, nou moet je bekeren, want ik moet nog een statistiekje afmeten. Het is Gods werk. Marius, hoe leg je het evangelie uit? Als je iemand tegenkomt, wat ga jij zeggen? Prima. Maar zijn zo werelds in ons gedachten geworden. Alsof dat wanneer jij dit goed doet, geeft God vrucht. Dan gaan daar meer mensen komen. Nee, ik moet het anders zeggen. Als jij zekere strategieën gaat uitwerken, gaan mensen meer komen en worden meer getallen. Ik zie dit nergens in de Bijbel. God voegt toe, wanneer de waarheid daar is. In het evangelisatiewerk is dit zeer subtiel en niet altijd herkenbaar. En de volgelingen zijn desastreus de gevolgen voor de bekeerling zelf. Als wij zo gaan werken, komen er massa's binnen de kerk in. Want dat is ons doel. En als er iets fout gaat, verlaten ze de kerk. Of als het niet meer naar hun zin is. En als het niet meer leuk is.
Luister hierna. Dit wat jy doet, om mense jou kerk binne te haal. Als dit entertainment ook leuk of die dingen zijn, moet jij steeds beter doen, anders gaan ze weer weg naar de volgende die dit beter doen. Maar als jij dit woord verkondigt, dat moet je steeds beter doen. Dan voeg God toe. Of hij laat mensen weggaan en zegt, ik kan niet meer, dit is, kom nou te dichtbij. Het evangelie moet duidelijk. En daarom zei Paulus, als iemand een ander evangelie brengt, laat hij een vervloeking zijn. Daarom is het zo belangrijk dat een Bijbelse fundament, dat wij dit hebben voor het evangelie. Nou, hier komt een confrontatie. Jullie gaan weer een beetje praten. Ik heb 2 plaatjes hier. 2 plaatjes over het verkondigen van het evangelie uitgedrukt. Gaan je printen zien. Een is hier beneden. En de eerste is een atheïst. Wat op zijn website een plaatje geplaatst heeft. Omdat hij de gelovigen in het evangelie belachelijk wil maken. Mijn vraag aan jullie. Heeft die man gelijk? Oké, hier komen. Jullie gaan het bespreken. Dus Noach, daar uit de ark. Hij komt met water. En God is liefde en hij heeft zo'n bijzondere plan met jouw leven. En hij wil eigenlijk zeggen, wat een belachelijkheid is dit, wat jullie christenen verkondigen. Bespreek. Hoe kijken jullie hier tegenaan? Heeft hij gelijk? Wat is jouw reactie? Ben jij reageren? Jij, ja? Naar onze mening kan dit niet kloppen. Deze mensen weten dat ze redding nodig hebben en kloppen daarom aan. Maar op dat moment dat er geen redding meer mogelijk is, zal ook het woord niet meer zo gepredikt worden. Dus ja. In dat opzicht klopt het denk ik niet. Ja, nog iemand? Ik ga jullie nou, ik zie de tijd lopen uit, ik ga jullie het volgende plaatje laten zien. Maar dit is hoe wij het evangelie brengen. Ik ben geweldig, dus hoe God het doet. Wat moeten wij doen? Noach, een prediker van gerechtigheid. En kijk de reacties. Lachen uit enzovoort. Op de andere plaatje is nou al zo verder, ja, maar ik kan denken dat mensen hebben gehoord, maar niks dan meer gedaan. Maar hier komen, en dit is hoe de mensen, hier wordt de waarheid verkondigd. En daarom leven wij in een samenleving waar mensen, ja, ik weet niet, ik moet zeggen, denk van, oh God gaat mij niet oordelen, dat is niet de hel, alles is liefde, want God is liefde, hoe kan hij, als hij liefde is, iemand, nee mensen, het evangelie is iets anders. Dus wij moeten wegkomen van een verkeerd beeld en duidelijk met de mensen praten. Het evangelie is ten eerste niet wat die mens moet doen, maar wat de mens moet begrijpen, anders heeft het doen weinig zin. Kom, neem de Heer Jezus aan, bid. Ja. Maar waarom? Een soort van een hindoeïstische christendom. Ik neem nog een God aan in mijn leven. Oké. Het gaat dus niet over de methodes of de technieken, maar over waarheid, inzicht, afhankelijkheid van de werk van de geest. En hij werkt door het woord. Nou wil ik iemand vragen daar.
1 Petrus 1:23, wie gaan dit lezen? En hier iemand, Johannes 8 vers 32 en hier Johannes 6, maar wij gaan allemaal daarin. Johannes 6, jij gaat het lezen, maar wij gaan het bespreken. 1 Petrus 1 vers 23, wie wil het lezen? Wie is daar eerst erbij? Die opnieuw geboren bent, niet uit vergankelijk, maar uit onvergankelijk zaad, door het levende en eeuwig blijvende woord van God. Hier maakt Petrus de opmerking, wij zijn wedergeboren, niet door vergankelijke dingen, technieken, methodes of wat ook al, maar door het onvergankelijke zaad van het woord. Dus als je ook met mensen praat, is het niet wel eens, wel eens, niet eens enzovoort, maar wat zegt Gods woord? En dat is waar ik sta. En weet jullie, het woord, ik zie het met kinderwerk ook, hoe vaak. De handleiding is alles zoet en sappig en mooi, maar nooit ook, wat doet hij meer? Geloof je in de Heer Jezus als jouw verlosser? Of is hij een vriendje voor jou en ik leef aan? Het woord verandert. En daarom ben ik ook, nu dat ik echt aan Marco overgeef, geef ik training, maar ga ik ook met Veritas verder. Ik wil mensen krijgen om het woord te exegetiseren. En het is interessant hoeveel christenen ook zeggen, ja nou, niet voor mij. Ik zeg niet dat zij fout doen, want sommige mensen, ja, ik hou mijn stille tijd, alles prima. Maar het is het woord wat iemand verandert. Hier, wie heeft de volgende? Wil jij lezen? Wat is dit? Dit is Johannes 8 vers 32. Ja, oké, als jij om eet, is het goed. En u zult de waarheid kennen en de waarheid zal u vrijmaken. Punt. Heb je hang-ups? En net een stukje verder zegt hij, en de Zoon zal jou vrijmaken. Geloof jij dit? Of denk jij zulke uitspraken, heb lange uren van therapie nodig en de Heer Jezus kan jou veranderen. En hoe meer je in die woord gaat, hoe meer word jij van binnenuit veranderd. En nu komen wij bij Johannes 6. Vele van zijn discipelen die dit hoorden, zeiden, dit woord is hard, wie kan dit aanhoren? Vorige keer over gepraat. Maar waar nou ik nu wil gaan is, maar omdat Jezus bij zichzelf wist dat zijn discipelen daarover morden, zei hij tegen hem, neem u hier aanstoot aan. Hij heeft dingen gezegd wat hen voor hun hoofd gestoten heeft. Nou wil ik net die opmerking maken. Je moet mijn woorden nou mooi kiezen. Mensen wat door Gods woord en duidelijke radicale voor het hoofd gestoten worden, moet goed gaan kijken hoe kijken ze naar de Heer. Ik weet van mijn eigen leven, weet van andere mensen, als iemand een radicale boodschap brengt, is het niet van, hoe durf jij zo praten? Ik ga naar een kerk zoeken, als fout. Dus je gaat naar je binnenkamer en zegt, Heer, is dit waar? Wat moet ik hiermee doen? Hij zachte hart, wat die Heer veranderd heeft. Jij staat open voor het verkondiging. En ik ga nou heel radicaal naar jullie toe zeggen, is het, denk ik, mensen denken van, gelukkig is hij nog net een kwartiertje en dan kunnen wij pauzeren. Maar wat doet jij met Gods woord? Geweldig belangrijk. En nou kom hij. Als u, de Zoon des mensen, nu eens zou zien opvaren naar de plaats waar hij eerder was, dan zijn het nog belangrijker waarheden wat naar uitkomen. En dan zegt hij, de geest is het die levend maakt. Het vlees heeft geen nut. En dan, de woorden die ik tot u spreek, zijn geest in zijn leven. Daar is geen
ander woorden of methodes die jou kan genezen en jou verder helpen dan Gods woord. Het is een van de grootste kenmerken van een gelovige. Ik krijg een liefde voor God. Ik snap niet alles, maar ik wil en ik wil lezen. Goed. Waar gaat het evangelie over? Hebben wij vorige keer gesproken over God, over onszelf, de mens, de zonde, verlossing. En dan nu hebben wij toegevoegd ook de vrucht van als het evangelie gebracht wordt, bekering, geloof, het evangelie. Is dit belangrijk en waar zou jij jou de meeste voor kunnen onderbouwen? De waarheid. Sommige mensen is daarvan, liefde is alles. Nee, de waarheid is alles. Kom we kijken, 2 Timotheus 2 vers 15 en Titus 1 vers 9. Ik ga niet alles laten lezen. Beijver u om uzelf wel beproefd voor God te stellen, als een arbeider die zich niet hoeft te schamen en die het woord van de waarheid recht snijdt. Ja, beijver jou. Dat is wat hij aan een jong man Timotheus schrijft. En hij zegt, wat de woorden van waarheid recht snijdt. Het is een uitdaging vandaag. Want iemand zegt A en ander zegt B. Maar weet jij, en ik bedoel het echt, jij gaat niet voor de Heer komen en zeggen, ja maar Marius Storm heeft dit gezegd. Dan zegt de Heer misschien, wie is hij? Jij gaat voor hem staan. Jij moet het woord recht snijden. Titus 1:9, iemand om hebben? Heb je? Wie? Ja, oké. Iemand die zich houdt aan het betrouwbare woord dat overeenkomstig de leer is, zodat hij bij macht is anderen te bemoedigen door het gezonde onderwijs en ook de tegensprekers te weerleggen. Nou, dat schrijft hij ook aan Titus, een jong voorganger in dit. Geldt het voor ons ook natuurlijk? Nou moet je jezelf afvragen, kan ik? Heb ik onderscheidingsvermogen als iemand komt en zegt dit is het en met zoveel overgave, preek en alles. En die kan zeggen, dat is een mooi preek, maar dat klopt niet. Heb jij de onderscheidingsvermogen? Nou, wat is de waarheid? En het geldt vooral voor het evangelie. Hij wil het, dat wij de waarheid de wereld inbrengen. Johannes 16 vers 8. Wil iemand hier kijken daarna? En Handelingen 24 vers 25. En nou begin ik ook andere dingen bij te slepen. Johannes 16 vers 8. Dus hier iemand wat het een harde stem is voor ik bij jou komt. Dan kan je al beginnen en niet mijn Bijbel. Oh, ik dacht nou, wat is hier fout? Ik zit in Handelingen. Goed. 16 vers 8. En als die gekomen is, zal hij de wereld overtuigen van zonde, van gerechtigheid en van oordeel. Het gaat over de Heilige Geest. Wat is zijn werk naar de wereld? Staat dat duidelijk. Hij gaat de wereld overtuigen van 3 dingen. Zeg het maar weer. Van zonde, van gerechtigheid en van oordeel. Wat doen wij vandaag? Wij overtuigen de wereld dat ze bijzonder is, waardevol zijn. God houdt van hun en alles. Nou moeten jullie goed zien, wat doen wij? Wij nemen de troostvolle werk van de Heilige Geest. Wat de Heilige Geest wil doen met jou als gelovige.
jou opbouwen, vir jou jou identiteit geven in Christus. En dan gooi je het uit naar de wereld. Jullie zijn zo geweldig, God houdt zo van jou, jij bent waardevol. Hou op. Jij bent doemwaardig. Jij bent op weg naar een eeuwige verlorenheid. En de Heilige Geest wil jou overtuigen van zonde, gerechtigheid en oordeel. Mensen, ik zeg het niet, de Bijbel zegt het. Voor de gelovigen komt de Heilige Geest en dan herstelt hij weer dat beeld van God wat zo kapot gegaan is na de zondeval. En hij zegt, kijk wie ben jij, niet jij, maar wie ben jij nu in Christus. Dus jouw identiteit ligt niet in, oh Marius Storm, nee. Ik ben niks als het niet voor Jezus Christus is. Heel belangrijk gedeelte, Handelingen 24 vers 25, wie heeft hem misschien? Daarachter, lees maar, of moet ik het brengen? Het bejaarde stem. Ja. En toen hij sprak over rechtvaardigheid, zelfbeheersing en over het toekomstige oordeel, het Felix bevreesd en antwoorden, nu kunt u het gaan, wanneer ik weken later, zal ik u weer laten. Amen. Paulus, dus zo'n domme aanpak. Hij staat nou voor Felix en koning en allemaal. En hij sprak daarover, zeg, ga maar. Was hij onsuccesvol? Hij heeft waarheid gebracht. En ik geloof niet, hij zegt, nou ga jij naar de hel. Hij zegt, God kom oordelen. En dus wanneer mensen geconfronteerd worden, want het brengt inderdaad reactie. En dit is wat de Heilige Geest wil doen. Om de wereld overtuigen van zonde, gerechtigheid, oordeel. Maar voor jou als christen wil hij overtuigen. Vergeving. Kindschap van God. Geen oordeel meer. Maar dat is eigenlijk hoe de wereld denkt. Over zichzelf. Ik ben waardevol, bijzonder. God heeft zo'n bijzondere plan met mij. Dan kan geen hel weer. Nee. Gods woord. Nou, ik ga nou een heleboel tekstversen overslaan, want ik wil toch aan het einde komen. Weer in Korintiërs, de tijd is zo uitgelopen. Dit zien jullie in Romeinen. Wat heel belangrijk is, ik ga nu na deze stuur ik jullie die PowerPoints op. Dan krijgen jullie het een PDF. Dus 1 PowerPoint, dus niet 2. Over wie God is, wat zonde is, wie ik ben en dan verlossing. En ik ga dan vooral wanneer ik met jullie ga praten over hoe met kinderen gaan wij het samenvatten en hoe kan ik het op een eenvoudige manier. En dus in december. Oké. Maar lees dit gedeelte heel rustig door. Alsjeblieft. De race ook. Maar ook als ik verder ga, als ik nou niet alleen de zondes, ja, ik heb iedereen probeer nog, mensen, hier komen een heleboel. Hoe wij dit niet moeten doen, het evangelie, en dit is dan Romeinen, is een kracht van God. Niet jij niet, niet hoe jij dit brengt, maar het evangelie zelf is een kracht van God. En als je het evangelie brengt en iemand keert zijn rug daarop, dan, jij kan niks anders doen. Het is de waarheid. Je kan niet damage control gaan toepassen. Je kan niet denken, oh, ik ga het op, dan komt er woorden liefdevolle manier. Dit is de liefdevolste manier. Je bent schuldig voor God. Wie is God? Wie ben jij? Maar dat is hoop. Ga naar de Heer Jezus. Als je naar de Heer Jezus wil gaan met jouw grootste probleem, jouw zonde, is er geen hoop.
Dus weer pragmatische denken. Zelfs Paulus zegt, ik heb niks anders jullie. De Joden wil dit, de Grieken wil dat. Maar ik heb hem verkondigd Christus en hem gekruisigd. Dus waar over het gaat. Als iemand niet gereed is en ontvankelijk is voor het evangelie, zoals God het in zijn woord geopenbaard heeft, zal hij ook niet ontvankelijk zijn als het in een andere jasje verpakt wordt. Vroeg of laat ga jij de waarheid moeten zeggen. Jij bent verloren. Je hebt een verlosser nodig. Want jij bent een rebel. Je wil niks met God. Bekeer jou. Geloof het evangelie. Ik sluit af. Nou, ik wil net hier teruggaan. Als je hier kijkt. Het zijn de voorlaatste dia. Dan zie jij ook, daar wordt teksten aangehaald dat het evangelie is voor sommigen een reuk van leven en ander tot dood. Nee? Wat de gevolgen zijn in het leven. Maar hij zegt, hij verander het evangelie. Hij zegt, hij neemt waar, Paulus. Dus een reuk van leven was ook een reuk van dood. En dan sluit ik af. Een van die mooiste, dit komt uit Paul Washer, een van zijn boeken. Wat is het evangelie? Wie heeft een mooie harde stem? Want ik denk jullie zijn nu al zo moe voor mij. En wie wil het voor ons voorlezen? Ja, oké. Kom bij je. Het behaagde de Vader dat de eeuwige Zoon, die gelijk is aan de Vader en de volmaakte afspiegeling is van zijn karakter, vrijwillig de heerlijkheid van de hemel verliet, door de Heilige Geest werd verwekt in de buik van een maagd en werd geboren als de Godmens, Jezus van Nazareth. Hij leefde als mens op deze aarde in volmaakte gehoorzaamheid aan de wet van God. In de volheid van de tijd werd hij door mensen afgewezen en gekruisigd. Aan het kruis droeg hij de zonde van de mens. Onderging hij de toorn van God en stierf hij in de plaats van de mens. Op de derde dag wekte God hem op uit de dood. Deze opstanding is de goddelijke verklaring dat de Vader de dood van zijn Zoon heeft geaccepteerd als een offer voor de zonde. Jezus betaalde de boete voor de ongehoorzaamheid van de mens, bevredigde de eisen van de rechtvaardigheid en stilde de toorn van God. 40 dagen na de opstanding voer de Zoon van God op naar de hemel en nam plaats aan de rechterhand van de Vader. Hem werd heerlijkheid, eer en heerschappij gegeven over alles. Daar vertegenwoordigt hij in de tegenwoordigheid van God zijn volk en pleit hij voor hen bij God. Allen die hun zondige, hulpeloze toestand erkennen en zichzelf aan hem vastklampen, zal God volledig vrijspreken, rechtvaardig verklaren en met zichzelf verzoenen. Dit is het evangelie van, er zit een bloem voor, maar ja. Ik meen het evangelie van God en van Jezus Christus, zijn Zoon. Ja, bedankt. Ik sluit af met, geloof je dit? Dan denk ik, ga ik hier allemaal zien, ja. Maar wat doet je dan meer? Verander het jouw leven? Is dit alleen hier of ook hier? Ik ga een zegen vragen voor de maaltijd. En als er nog vragen zijn, ik hang maar nog hier rond, kan je komen. Ook als jij het niet eens bent, mag je ook komen. Goed. Wij gaan samen bidden. O Vader, wij komen tot U. Wat een rijke evangelie. Maar wij komen tot U, Heere, ook om vergeving te vragen. Dat wij ons vaak, zoals in Romeinen staat, ons schamen voor het evangelie. Wij durven niet
in liefde duidelijk te vertellen waar het over gaat. Want wij zijn bang, wij zijn pragmatisch. Wij willen niet dat mensen ons afwijzen, want dan denken wij, als wij het op een andere manier doen, dan gaat het beter werken. Vergeef ons zonde daarvan. Uw woord is krachtig. Uw woord verandert mensen. En soms, eigenlijk de meeste van de tijd, confronteert het ons. Help ons daarin. Here, u weet, wij willen zo graag getuigen zijn op een oprechte manier. Gebruik ons. Dank u wel, Here, dat u zo overvloedig voor ons zorgt. Dank u wel voor het eten. Wil u dit ook zegenen. In de naam van de Heer Jezus. Amen. Arjan.